In elk riool, dus in elke stad in Nederland, waar ook ter wereld, heb je ratten. En dat er geklaagd wordt, dat snap ik ook, want ratten zijn vervelend. En als je zo'n beest in je huis hebt, dan geeft dat overlast. Dus ik kan me heel goed voorstellen dat mensen daarover klagen en dat het vervelend is. Dus daar proberen we ook zo goed mogelijk wat aan te doen. Ja, wat doen jullie nou precies? Nou, wat we als gemeente kunnen doen, is ervoor zorgen dat ons eigen riool, het openbare riool, tiptop in orde is. Nou, nu zijn er bepaalde stukken in Hilversum, 60 kilometer in totaal, is geconstateerd dat het riool heeft achterstallig onderhoud. Dus dan gaan we als de wieden weer gaan, zijn we dat aan het vervangen in hoog tempo. Daar komt bij dat, dat is het riool in de openbare ruimte, het openbare riool, maar de grootste problemen zitten bij de particuliere huisaansluitingen. En dat zijn verantwoordelijkheden van particulieren zelf, van huiseigenaren, van woningbouwcorporaties. En de plekken waar de ratten huizen binnenkomen, zitten vaak bij die aansluitingen. En daar kunnen wij niet zo heel veel aan doen. Ja, het is toch een aansluiting tussen een openbaar riool en een privaat riool, zeg maar. Ja, en waar het riool de erfgrens overgaat, daar is het de verantwoordelijkheid van de eigenaar. En in dit geval, wat in het nieuws is geweest, waren een aantal woningen. Nou, dat waren corporatiewoningen. Die waren van de Alliantie. En de Alliantie heeft nu ook netjes die aansluitingen hersteld. Want dat was hun verantwoordelijkheid. Ja, maar als heel Hilversum last heeft van ratten, dan is het wel degelijk een probleem wat de particuliere eigenaar overstijgt. Ja, nou, we proberen dat waar wij kunnen. Hè, door het gemeentelijk riool zo goed mogelijk in orde te hebben, proberen wij daar aandacht aan te geven. En proberen we dat zo goed mogelijk op orde te houden. Maar iedereen heeft zo zijn eigen verantwoordelijkheden. Ja, en wij kunnen niet, als wij alle particuliere aansluitingen ook voor ons rekening moeten gaan nemen, ja, dan wordt de verhouding een beetje scheef.